Mede mogelijk breekt uit gemaakt door. Dan. Wat ga jij in mijn haar smeren? Moet je wel zo een nummertje met je bek op de bank gaan liggen of zo. Wat? Je op de bank gaan liggen voor of zo. Dat is heel mooi gaat vlek zo. En dan de zijkant nog. Moes. Mijn handen zitten er nou toch onder. Ook al heel vies. Hey. Zijn pony wil niet. Moes! Pony. Nee, ook niet. Want anders kun je het terug verwachten. Anders kun je wat terug verwachten. Joh, hiermee. Misschien is het maar goed dat ik niet zie wat daar allemaal gebeurt. Nu niet. Je bent looking like a pin. Jee, dit wordt mijn 5e filmpje op YouTube. Oh, gaat op YouTube? Ja, waarom niet? Oké. Omdat het kan. Yes. Huis, Facebook. Ja, Everything. Google Plus. MySpace. Weet je, het staat best nog wel stoer op zich. Ja. Nou, lach eens naar de camera. Nee, ik vind ik echt. Kijk dan. Ja, epic. Ja. Mijn.